Mehrere ouderen haben het hart van ihre Kinder verloren. Aber wollten nicht, wann er passiert ist oder woran. Und woran das wichtig ist, ihre Horten zu haben, und wo die doch weiten, wenn die ihre Horten hast. Pastor Erwin Cornelsen redet und woran das wichtig ist, zum der Hort haben. Und wo die kannst der Hort haben. Und wo die kannst weiten, wenn du der Hort hast. Willkommen zu dieser Klasse. Hast du das Hort von deinen Kindern? Oké, dan zijn we terug bij de derde klas. En verder daar gaan snel gaan wij nog een paar dingen eerst zeggen. Want du als een vader of als een moeder zo fällt dat je hem heeft niet geschaft, of je hebt die kinderen heute niet. Ik wil niet dat je alle mogelijk worden zeggen dat schaft alle niet, dat wordt dus never schaffen, dat wordt niemals beter worden. Du kannst immer noch verbeteren. Dat niet die als verdammen zeggen dat, dus we alle hem gehad wat een lang niet 100% wäre. Kinder als auf Heim gehad wat allemaal 100% reich alweer wäre. Wir sind alle ab die was ein Anfall kommt nach Heim. So dann nicht die selbst beschuldigen sei, das wird niemals schaffen. Da kostet von noch so viel mehr Daunen. Kinder sind sehr wahrlich, damit zu schaffen. Die sind sehr reich, zu horchen und Dinge zu verbetern. Das ist was ich finde, sehr, sehr reich für das. Und, so, er zijn een paar verschillende wegen van onze kinderen beleren. Eén is door lijf, eén is met angst, dem angst maken. Ander is met geweld. En de enige weg waar we kinderen wat houden is van we door lijf doen. Dat is de enige weg waar we kennen. En dat is de enige weg waar we kinderen nog worden. God kan aanchecken door lijf. Ik zei laatst een jongen, hij zegt, ik leef hier alle verschillende God, zegt hij. Ik zei, du bist meest kraakrig. Ik zei, we checken ons alle verschillende aan. Dat is dezelfde God. We checken alle verschillende aan. Dan als ik geleerd heb wie hij is. So, wenn ich hem op je was zie wat er zei, hart is je was, dan ga ik zeggen, hart Gott. Wenn Gott hat, wat er zijn lieben is, dan mensen kan hem je houden, wie veel lijf is je was. So, we dan lang eng, dat aanschouw, als we de beschrijf zeggen, van mijn kind optragen dan, jong, dan wordt er blijven wanneer hij oud is. Dat is beschrijft als het is. En we als mensen, we zijn niet gemaakt uit vecht of uit met geweld en het leven door te gaan. We zijn gemaakt met leven. Dus Adam even leven aan God am Anfang, dat is wat we gemaakt zijn. So dat is niet wat we als ouder allemaal met strafel doen. Als mij de tijd mal klarer wordt, wat het schaffen deed, dan vroeg ik mijn vrouw. Ik vroeg mijn vrouw, hast du die dochter erhoort? Besonders eine dochter, wo je kan denken, dan wordt het me zeer schwierig. Dan zegt ze, wo fragst du mich, als ik mijn dochter goed zie? Wo wachtte die even te vrouw, dat ik een lijf had mijn dochter? En ik zei, ho. Ik zei, ik red niet van dat. Ik vrouw, hast du erhoort? Oh, dat is krak hetzelfde, zegt ze. Dat is hetzelfde ding. Nou, zeg ik, dat is niet hetzelfde ding. Dan hier we hem op van de reden. En 2 weken later komen ze terug en zeggen ze, nu weet ik wat je meent. En ik heb mijn kind erhoord niet. Dus ze zeggen we onderscheid. Zolang ze bloot zegt, wil zij de leven deed, dan vroeg ze zich zelfs niemals hij het kind erhoord. Maar ze eenmaal kunnen no laten zeggen, oké, dat is niet hetzelfde als het kind leven heeft. En zo dat is niet wie we mensen allemaal als vrouw, heb je kind erhoord of heb je niet. En zo, wanneer de vrouw heb je kind erhoord, weet je, de korte geschichte vertalen van wat we beleefden en Tennessee is, wat we wonen deden. Er was een ouder man wat ook wonen deed. Dat we een man wat hem kreeg weer was, hij was zeer verbeterd. Hij was zeer veroordeeld. En hij vertrouwt geen mens. Hij viel hem voorstel, de lang weg, de lang, mag maar weg, en we hem krijgen dan. Alle mensen moesten we aan hem staan houden. Want hij wordt lang op een weg voeren, en de mensen komen en niet gezien, dan beralde hem aan. Allemaal dal. En geen gelijk hem niet, want hij was zeer dal tegen hem. Maar deze man, deze dalle man, wie al zijn 70 jaar, een zeer dalle man, die had een klein handje opgeschaut. En dan vroeg ik mezelf, hoe kan die kleine handje zich zeer veel op deze schout? Hij is zo'n dalle man, waar zo groot die kleine handje zich niet. En dan werd ik aan, hij een handje had, als ik hem zeg, hij had zien wat dat handje heeft. Zo hij wilde die kleine hand niet dan behandelen.
die moet je zeer fijn behandelen. Dus we hebben alle anderen zo we kunnen fijn zijn te mensen, we hebben alle anderen zo we kunnen dom zijn te mensen. Dat is dan wat we anders hard hebben. Nou, ik kort gezegd van Tennessee. We hadden een arbeider. De arbeider was vielleicht 60 jaar oud. Dat was een arbeider, een grote man, die gratis ook weer. Sterke man. Maar die wilde niemand zijn ogen checken wanneer hij reden deed. Checkte allemaal weg. En we vangen te wonderen, hoezo kan deze man niet meer aanchecken? Hij hield dus rein niks van zichzelf. En dan vroeg ik me, vertel me maar wat er passiert is in je leven. Hoezo grootste die van alle mensen? Dan zei hij, als ik kleine jong was, ik geloof, ik ben 7 jaar oud, je was slecht 8. Dan had een kleine broeder gehad, en een kleine broeder had veel meer aanval. Dan had hij vorher gezegd, dat du sollst für den kleinen Bruder oppassen, dat hij niet aanval heeft. Want hij wordt aanval krijgen, wordt die verchillen. Dat is wat hij deed. Hij had met 2 bij 4. Hij zei, met 2 bij 4 had hij hem verchillt. En hij had hem niks meer doen met een kleine jongen. Als hij een aanval, aanschot had, kon hij niks meer doen. So hij had zich ganz schwierig vergrult van zijn vader. En plus, dan vroeg ik hem, als hij nu naar de kerk voert. Nou, hij past nog niet meer, zei hij wil nog niet meer mensen zijn. En dan dacht ik zo, mensen, maar, dit jong, als hij zo beschädigt geworden, nu als hij oud, 60 jaar oud, hij weet zich echt met zijn leven. Hij wie hem gevangenis was voor 8 jaar, wil hem halt wel bescheucht. Hij zei, hij had gleich die kracht doorheen te gaan, zum sagen, wie gleich so. Hij zei, hij had wie een bisschen Gefängnis, je doen het voor die. Hij kwam er geen aangereed niet. Hij zei, nou, wenn du was, dann schreibt mir in Gefängnis. So wie er 8 jaar in Gefängnis was. Mensch had rein niks van zichzelf. Hij wil die Schimmel aanchecken. En zo'n mensen zijn er zoveel am leven wat er denken zijn. En wie denken, wat is dat een fanja mens? Wat is dat een fanja mens? En really, en werkelijk, als ik een fanja mens. Hij is bloos zo beschädigt geworden als hij jong was. Ik wil nu een schrift vertalen van mijn ene leven. Ik dacht, ik moet het tegen de nächste Lekzion, maar ik wil nu doen. Dit is hoe ik mijn jong zijn hart verleden deed. En dit is hoe ik aanvang te erkennen wat er passiert deed. Ik verloor mijn eerste jong zijn hart als hij alweer oud was. En ik wist dat gleich. Dus wie als leed, wie als ouder, we worden, je weet niemand aan, maar dat hart verleren. We doen niemands mond balans. Ze worden ook aan. Maar dan als hij alweer oud was, dan deed ik wat nou aan wat zeer, zeer schwer was. Hij gleich niet naar schuld te gaan. Hij zegt, schuld is een gevangenis. Hij gleich niet naar schuld te gaan. En hij was in de arbeid, en de schuld werd dus ramfreelancen en spoos haar. En nou, we in huis komen met alles in de beker en maar het is zoveel arbeid doen het is. En dan zei ik, en ik mijn vrouw, we hadden alles gebracht wat we best wisten. We werden ganz am eng, rein ganz am eng. En we hadden best alles gebracht wat we kunnen uitdenken en dat helpt ons alle niks. Dan zei ik tegen mijn jongen, zijn naam is Julian. Dan zei ik tegen Julian, ik zei, du kannst nicht den Arbeit aan mijn huis brengen. Du kannst nicht die normal machen, maar dat tien op een schaffen in de arbeid, dat schafft niet. Du musst bij de schuld in de arbeid doen. En dan zei ik, ik denk, wat ik wirklich zijn hart verleden deed. En ik zei, nächste week wil ik iedere dag schaak geven, wat du was op in huis brengen. Ik wil iedere dag schaak geven, zei ik. En na de nächste week had ik helemaal op in huis gebracht. We zei, wie gosh voorledig, hij gelijk best niet zo. So dan weer een dag, als ik en hij op de vloer liggen en de gaarstoof. Dan vroeg ik hem, wat is die zwaarste tijd die was im leven? En zei hij rein voort, hij zegt, als du dat ziet, als du mij ziet, du wirst me iedere dag schaakten, waar ik bij huis kom en schouw op het. Dat is het zwaarste ding wat ik ever beleefd heb. En dan werd ik aan, ik had zijn hart door verloren. Ik had het niet gewist. En dan hebben we daarvan gereed. En dan vroeg ik, wat deed dat aan die? Waarom weer dat een grote ding? En dan zei hij, daar heeft hij niks eraan waar ik me veilig deed. Dat is eigenlijk waar we ons gingen hart verleren, want deze veilig, dat die is niks eraan waar die gingen veilig doen. Dat is niet wat we krijgen zei dan, maar wat
Wenn die die Eindruck hadden, ik geef niks aan, maar die veilig dan am hart, dan verlieren we de harten. En so dan word ik daar aan. En dan kwam mijn vriend naar mij en zei ze, du hast den jong, ik ben 18 jaar oud, du hast den jong alles geleerd wat du am leren was. Van hier wieder sollst du am bloß leven. Mijn vriend kan beter zijn wat er passiert is wat ik kan. En dan zei ik, wo zal ik het doen? Dat zijn dingen wat ik am nog maar leren. Ik zie dat niet voor dich en ik mag am nog maar dingen leren. En zei ze, nou, hij weet kraak wat u gelooft. Hij weet kraak wat u wat u leest en weet dat er schraf aan je, wat hij schaffen zal. Hij zegt, dat weet hij al. Dat weet hij al. Hij zegt, van hier wieder is bloos om te leven. Dat deed me 3 maanden ungefähr, 2 bij 3 maanden, maar ik dat kan begrijpen wat ze gezegd had. En dan zei ik, oké, dan waren we dat niet doen. En dan had ik voor zich een hard trek te krijgen. Dan had ik dat voor meerdere jaar, minstens 2 bij 3 jaar, had ik en hij aan mijn pool gespeeld. En dat deed we dan top. Want daar kunnen we met vertalen, we kunnen die Mannschaft haben en ander. En we zouden jeder werk voor we dit pool spelen. En we zeggen, ik wil zijn hard trek krijgen. En dat deed we een paar jaar en dat wordt veel beter. Veel beter. En dan, we zien er nog een ding. Ik had die hart nog niet ganz richtig gekriegt, dat niet. Maar ik had een goede aanvang. En dan kwam hij daar op en ik weet niet recht wie we weer. Ik vroeg hem, so, wanneer hij kon zo'n kort hebben, wat voor een kort hebben we chepen? Oh, zei hij, een BMW, hij een Mini Cooper chepen. Zo'n kort wil ik chepen. Als een nate kort. En als een kort wat ik niet moest, wat je gekocht hebben. Hij was zo'n kort. En dan wir stellen van en een paar maanden wieder, sagt hij wil gleich een nieuwe kort chepen. En dan kan ik me niet geleerd, we chepen niet nieuw voor je. We doen bloß dat chepen, we kunnen met cash betalen. Niet voor je dan te dir. Nou, hij zegt, hij wil gleich een nieuwe kort chepen. Dan zeg ik, Julian, dat is zeer aanwijs, een nieuwe kort chepen. Dan zegt hij, dat is wat mij aangaat. En maar hij had geen wacht met doen. Hij had maar vielleicht $5.000. Die kost vielleicht $35.000. Hij had gleich nog geld. En dan gaat hij naar mijn vrouw en zegt hij te mijn vrouw, ik wil eigenlijk niet kort checken, maar ik weet niet hoe dat wordt weer maar aangeschreven voor mij bij de bank. Hij zegt, mijn papa wordt never doen. Hij wordt never doen. En ik wil het gewoon hebben, want ik leef niet meer zo. En dan ging de tijd voorbij, de nächste maand waren, en meestal kwam mijn vrienden bij en zei ze, ik leef dus aangeschreven voor die zijn, voor die koor. En dan zei ik, wo zal ik dat? Ik leef niet meer in zo'n stad, dat is aardig. Wel, zei ze, dat even denken, dat best even denken. Maar naar wie dat waren, zei ze, ik leef dus aangeschreven voor die jongen. En ik zei, wo zal ik dat? Ik kan het bloos niet. Dat best even denken, zei ze. Dan komen ze weet dat ik bij hem aangeschreven deed. Ik had een brandnieuwe koor. De brandnieuwe koor, dat krijg ik het wat ik allemaal had geleerd. En ik had er schwaar met. Ik zei, het schaaft niet, het zie niet ik leef niet aan zijn stad. Maar ik deed het bloos voor ziens halve. Dan gaf hij een nieuwe koor. Hij betaalde de koor, hij werd een paar jaar. Deed alles zeer fijn. Nu een paar jaar terug, vielleicht 5 jaar terug, kwam hij mij en vraagte mij, weet je wie mijn hart terugkreeg? Dus hij wist dat ik zijn hart verloren had. En vraagde, weet je wie dat terugkreeg? Ik zei, ik leef jou. Hij zei, als du dat aangeschreven hebt voor mij, voor die koor. Dus ik wist dat ik leefde niet aan. Ik wist dat ik leefde niks aan wat ik deed. En als ik de nieuwe koor gekocht had, en je vereenmaalt jaar, en dan vielleicht alle 6 Männer kommen in mij en zeggen, dat is een zeer slechte Entscheidung, weil ich mir weet nicht. Ich habe nicht mehr tun, ich sehe nicht. Hij zegt, nu maar een keer, die betalen, jeder man hat betalen für nach mehrere Jahren. Hij zegt, dat is een zeer dumme Entscheidung, ich weiß es nicht. Ich sage, ich sehe nicht. Ich sehe nicht. Ich sage, well, vielleicht ja, vielleicht nicht. So wie, ich will niemals das anrufen und sagen, du hast eine dumme Entscheidung gemacht. Aber nu is hij teruggekomen en zei dat wichtig had gekregen had, dus ik had onderschreven voor hem, voor de koor. Dus hij had niet gewist, ik leef er niet aan. Dat zei hij mij gleich lang terug gezegd, dat we bloß eine oorzaak, waarom du onderschreven hebt. Dat was, du was mir, wie het mij goed was.
Hij zegt, dat zou die mijn hart krijgen. Het is niet jaren. Maar ik wil niemand zijn teruggekrijgen, want ik had je zijn wat ik gedaan had. Wat ik nooit teruggekrijgen had. Wat ik aan die had je vraag van zijn leven. En zo, dat vind ik maar, als je helemaal vrouwen, wil je het? Wat denkst je, wat is onze gemeenschap? Je hebt die schijn met ons top. Het kost van diepe dingen reden, van jestige dingen reden. Het kost vrouwen. Ik vroeg me niet, wat lang terug vroeg ik het. Einzel, ik zei, want je mooi gestorven worden, zijn je gelukkig. Zijn je recht gestorven. Dat is een diepe vrouw. Dat is een vrouw wat veel liet, er ging iemands vrouw dan. Want nu wist ik, er hoort te ha, kan ik die dingen vrouw. Dus je hebt van diepe dingen reden. En die zei, krijg we ze in het jinkjäslich, we ze stunde jäslich, en we kunnen met een fijne gemeenschap daarvan reden, en ook fan van dat wat reden. Dat is wat we kunnen doen, om die gemeenschap nooit top is. En zo, ik hoop dat je een eerste meetje gewoon heeft met mijn jong. Of vielleicht dat. En wanneer het dat, dan zeker rood. Dat is niet toch laten. Dus dan wordt die laten im leven zelf beschoten. En zo, de nächste Lektion waar ik nog van mij dingen reden, würde schaffen dat we onze harten eenmaal zelfs im Leben doen en we onze ouderen eenmaal onze harten verleren doen. En als mijn vader stierf, dan, als hij de dingen alle van deed, dan gleed we de dingen rein, alle gezegd had zu mijn vader, du hast mijn hart. Du hast mijn hart. Mijn vader was niet een harde mens, hij was een zeer sanfte mens. En hij heeft veel drama om zijn dingen. En we kunnen alle zeggen, du hast mijn hart. En ik hoop, we kunnen ook aan de alle aan de dingen vrouwen. Je kent die dingen alle vrouwen. En wanneer die dingen vrouwen is en nee zeggen, dan dien heb je recht. Dan de best plannen boodschap krijgen. Nee, heb je weer feilen. Jeder mag fehlen. We hebben alle fehlen gemaakt. Worden nog weer. Wanneer heb je weer maar dat? Dan vraag je, welke heb je terugkrijgen? En dan vraag God, geef me een idee. Wat kan ik terugkrijgen? God, geef me een woord waar ik kan gebruiken. Dus ik weet best niet wie gaan zal met dit. We als ouderen, we hebben alle een verlangen en nood zijn met de dingen. Jeder van ons heeft dat. Jeder. En wat niet haast, dan hebben we de basis ervan te maken. En wij zijn het beter te maken zoals het van nou is. Wat zijn we in de nächste Lektion?